Ik was vroeger vrachtwagenchauffeur en dat reed ik over de Oosterdijk. En toen dacht ik op een gegeven moment van, dan mag ik nog 250 keer, dan hoor ik altijd dit hier en 250 keer. Waarom? Wie altijd dezelfde route? Ik reed eigenlijk altijd naar Amsterdam daar. En dan weer goed 40 hier en dan moest dat 65. En toen ging ik op een gegeven moment uitrekenen hoe vaak ik naar de Oosterdijk moest. Toen dacht ik bij mezelf, dat wil ik niet meer. En dan ben ik met deze kwekerij begonnen. Eerst mijn vlierbijen op een hele hectare. En in 4 jaar later ben ik met blauwe bessen begonnen en dundoorn. Dus dan zit je opeens in een vlierbessen en zo. Ja. Maar hier je daar dan verstand van? Nee, maar je hoeft geen verstand van fruitbouw, je moet gewoon nadenken van waar het iets bloeit en groeit. Dundoorn groeit in de dun en er leidt een protocol in de dun. Dus als je dit bouwen wil, dan moet je dus een protocol op het land brengen. En dan kan je dus dundoorn bouwen. Blauwe bessen die groeien in het bos, dan moet je de bosnij bouwen, dus dan moet je al je turf brengen of houtsnippers. En zo maar die boerenlogica dacht je van nou, ik begin als een bedroog. Ja, mijn mem heeft me geleerd hoe ik rijden meisje moest en hoe ik werken moest. En de rest heb ik al die geleerd, maar dan gewoon nadenken van hoe werk je iets of hoe conserveer je iets. Dat kan met zoeken, dat kan met jitten, dat kan met zout. Maar als je maar goed even nadenken van hoe deden ze dat vroeger en hoe doen we dat nou. En nu heb ik het professioneel oppakt in een grut, maar in principe ben ik nog steeds aan het werken. Nou, we hebben al die soorten kunstwerken hier in de tuin staan. Dit is een billenstok en de beem groeit dus om een billenpunt heen. En ja, dat vinden we gewoon mooi. Dan ben je al een apart ondernemer. Ja, dan komt het wel bij een moeilijk punt. Ik ben wat anders dan een gangbaar ondernemer, maar ik ben dus ook een ecologisch ondernemer. En ik had hier waarjongens in het dienst. En dat vind ik, nou ja, die meeste maten, ik een plak vind ik in deze maatschappij en die had al heel moeilijk. En die meeste maten vind ik ook een kans aan. Dus dan combineer je dat al je wat? Ja, ik combineer dat werk met het ondernemerschap, met het bouwen van fruit en het biologisch wezen en ik met mijn werknemers samen omgaan. Nou, dat gek voor een vrachtwagenchauffeur. Nee, dat ik 20 jaar niet net toch. Het wandelen met Scotty om het gas te laten roeien. Als je dat net over, dan krijg je heel veel gas en als dat dan in pak komt, dan, nou ja, dan begint de skimmelen heel snel. Ja, dat is wel leuk, Butty. Het is nou echt de tijd dat het gas van het loon maakt, hè? Ja, eigenlijk wel. Dat denk ik de laatste keer dat we kunnen beginnen. Je het echt de laatste keer, of? Dat denk ik al. Hoe laat ben je van de mond begonnen? Nog een uur. Dat is net heel beteerd. Nee, valt wat daar. En hoe laat is dan terug? Nou, jongen, een uur of zo en 8 denk ik. Dan ben ik ook leer. En dan in principe, als het mais zit, heeft alles er al aan. Ja, wat mooi is het wel. Ja.
Best als zo'n dag nou helemaal alleenig? Ja, eigenlijk wel ja. Ik verveel me dan en ik heb de radio erbij. Voor waar werken ze dan nou? Dat is mijn omke. Maar dan ben je dus zelf geen boer. Nee. Nee. Ik ben chauffeur. En nou, dan belt het in Omke en die zei van kist even bij mij te scontjen. Ja, ik hier het vrij. Hier stik lekker op een bank lezen kennen, jongen. Nou, dat vind ik niet, jongen. Nou, werk ze nog. Ja, dank je wel.